voor kandidaat nummer 1. Kandidaat nummer 1. Geef hem een applaus. Dames en heren, applaus hier voor kandidaat nummer 2. Kandidaat nummer 2. Ik ga zo voor je regelen. Eerst een applaus voor kandidaat nummer 3. Dames hebben gewonnen, komen 10 punten bij. Hartstikke fijn. Prijsjes uitzoeken bij Joop. Wat gaan we doen?